Welkom bij Zeg het maar. In dit programma laten inwoners hun mening horen over actuele onderwerpen. Omroep PNM zoekt dit jaar naar het mooiste plekje van Peel en Maas. Wat is volgens u het mooiste plekje van onze gemeente? Zeg het maar. De Mussenbergen neer. Dat is net de grens. Nee, dat is Kesselijk. Ja, dat is nog Kesselijk. Nou, dat is altijd gezegd als het schoonste plekje. En wat is het mooie aan de Mussenberg? Ja, het panorama. Ja. Dat is, als de andere kant thuis is het fantastisch, maar als aan de eerste kant, aan de oostkant is het prima. De Maas, dan de steile oever, de begroeiing, peetjes, de rust, de veugeltjes. Ja, we rijden heel veel met de scooters, dus we zien het zo. Onder het rijden zien we meestal wel van alles. Meestal de boetegebieden en de landschappen en zo. Dat vind ik persoonlijk het mooiste van Peel en Maas. Ik vind over de Schelpenpaard fietsen vind ik al heel schoon. Nou, ik vind hier de bossen altijd zo schoon. Klinkt misschien, maar de bossen vind ik echt... De Helderse bossen. Helderse bossen, ja. Hier even de Maas. Lekker wandelen met de hond. Ja, Kessel aan de Maas natuurlijk. Woont geen Kessel? Ja, we wonen in Kessel, ja. Ja, en we wandelen hier regelmatig met de dochter naar de eendjes. De Helderse bossen. De Helderse bossen. De Helderse bossen, dat is heel schoon. En wat is dus prachtig aan de Helderse bossen? Nou, de natuur, daar kan ze wandelen, daar kan ze fietsen. Een zwembad is er, dus is prachtig. Nou, ik vind Panningemeert vind ik wel schoon. Vuur aan een Helderse bos kan ze ook fijn zitten. Bij Kerkenbuske. Oh, die bedoelt het terras, Ja. Kerkenbuske. Ja, maar ik ga het over het terras wandelen. Interesseert me niks, sorry. Waar ik het allermooiste plekje vind en waar ik de fijnste herinneringen aan heb, dat is de weg van de Roggelseweg langs het kanaal. En waar komen we uit dan in? Op de Meelsweg. Op de Meijersweg. En dan verder is het ook weer heel mooi op Helenaveen aan. Precies de route die ik ook zo prachtig vind. Precies, zo mooi, ja. Nou, ik vind Kessel vind ik ook wel mooi door, langs de Maas. In Kessel langs de Maas? Kessel langs de Maas, ja. Bij het En veer, bedoel- het kasteel door die kant. Oh, dat paard door neven die Maas. Ja, door onderdoor, ja. Dat is echt een prachtig plekje, ja. Wat is volgens u het mooiste plekje van Peel en Maas? Dat weet ik niet, want ik kom hier niet vandaan. Ach, wat zonde. En u zit hier zo heerlijk te vissen. Ja, ik ben hier op vakantie in Lommerbergen. Aha. Ik denk, ik ga even vissen aan de Maas. En dan komt u aan deze kant. Ja, want hier ben je maar ik zit aan die kant niet. Oké. Ja, ik ben geen visser, dat heb je meteen in de gaten. Dat heb ik gelijk door. Oké. Ja, want dat heb ik mijn koeien, dus dan Ja. moet ik altijd omkijken. Maar u geniet in elk geval van de Maas hier? Ja. Dus, het is mooi water. Ja, als we fietsen, hè, dan, als we dan zo door de meren en dan zo door vind je dat. En als we hier op de Mussenberg en dan zo richting Neerhelden, zo. Ja. Dat is allemaal fijn, overal. Het mooiste plekje. Ja, dat is een vraag, hè? Dat is gewoon sorry. Ja, ik denk toch misschien dat er meerdere fijn zijn. Of mocht dat niet? Eentje? Ja, dan moest er één uitkiezen. Moest er best een paar nu, maar we willen dadelijk één definitieve plek hebben. Ik denk toch dat langs de Maas en Kessel dat toch wel een van de mooiere plaatsen is. Veer, kasteel. Moet ik even denken. Ja, even denken. We hebben Ja, er zijn zoveel plekjes waar ik dan wel eens kom, maar dan denk ik, ja, dat geeft van neven het kanaal. Welk kanaal is dat? Van Kesselijk naar, ik ken even niet op de naam. Naar Meijer denk hè? Ja, dat vind ik een mooi stuk. De Westeringlaan. De Westeringlaan is een mooiste plekje hier van Peel en Maas. Straat, ja. Ja. Vist ik dat ook? Ja. Ja? En wat is er zo leuk aan de Westeringlaan? Alles. Alles. En vindt ze het leuk om door te spelen? Ja. En zien er genoeg plekken waar ze kan spelen? Ja. Nou, dan heb je geluk. Dus woont zich zeker op de Westeringlaan ook nog. Ja. Nou, dat is een gans geluk, hè? Bolder natuurlijk. Bolder, maar Bolder is groot. Wat is nou dan het mooiste plekje in Bolder? Nou, bij het kasteel vind ik het mooiste plekje van Bolder. Ja, eigenlijk zijn er wel meer mooie plekjes hoor. De Erp. Waar je Bluff altijd uitlaat, vind ik wel een mooie plekje.
Bij die appelboomgaard. Bij die vijver die er is. Ja. Vind ik wel een mooi plekje. Appelboomgaard bij Kessels. Appelboomgaard bij Kessels. Hey, aan de Beekstraat. Oh, aan de Beekstraat, ja. Het mooiste plekje van Pelemaas, dat is natuurlijk Kapel. En als we dan op de woensdag op die weekmarkt de sfeer kunt vergroten, wat is dan nog het mooiste plekje als de markt in Kapel? Hoe alle mensen samenkomen en we weer de gezelligheid gelukkig een beetje kunnen maken. Althans, dat hopen we dat dat lukt. Maar ik weet zeker als ik rond om me heen kijk, wie de mensen allemaal naar ons kijken en een beetje met stond te dansen en te deinen, dan kan ik alleen maar zeggen, dat is het leukste plekje van Kapel. En dan vroeg ik natuurlijk, en helemaal mee eens? Nou, ik ben het er helemaal mee eens, ja. Helemaal mee eens? Ja, Oké, 100%. nou, dan gaan we nog een keer genieten van nog, denk ik, of niet? Zeker weten.